Laatste barbecue in het Vondelpark. Mag ik met mijn mond vol eten van mijn moeder? De handhaving. Ja, vanaf morgen moeten jullie dit keihard aanpakken. Is dat zo? Ja, dat mag het niet meer, toch? Oh, nee, mag niet meer. Nee. Goed, hè, u bent ook mens. Denkt u eigenlijk niet, ja, wat een onzin. Het maakt de zon zoveel mooier als je hier mag barbecuen. Ja, ik heb het niet voor het zeggen. Ik heb de beslissing niet. Maar goed, wat denkt u? Ik vind het gezellig als er gebarbecued wordt. Een pijnlijke dag. De laatste dag dat hier legaal gebarbecued mag worden in het Vondelpark. Ja, ja, ja. Het is jammer dat het moet. Het is jullie schuld. Het is jammer dat het moet. Het is jullie schuld. Is het mijn schuld? Ja, je hebt er alles aan gedaan om hier een aan te maken. Ik vind wel dat het goed is dat je hier nou vanaf morgen dus inderdaad niet meer mag barbecuen. En wat gaat u nu doen morgen als u ze hier dan ziet barbecuen? Wegsturen. Ja, mag niet meer dus. Voel je niet een beetje schuldig als je dit zo ziet? Nou, als ik de gezelligheid hier zo zie, dan heb ik echt... Denk, wat heb je allemaal kapot gemaakt? Nee hoor, dit gaat hartstikke goed hier. Goedemiddag. Hallo. De laatste barbecue in het Vondelpark. Ja, mag ik met mijn mond vol eten van mijn moeder? Ja, dan zegt jullie kidsclub, de JOVD, nou ja, dan gaan we gewoon barbecue de laatste dag, want die vinden het ontzettend kloten. Ja, nee, dat moeten ze lekker zelf eten. Het is heel jammer. Ik bedoel, Vondelpark, altijd met vrienden, gezellig, een middagje vrij, lekker veel vlees omdraaien hier, biertje erbij, tot de zon onderging. Nu smaakt het nog, hè? Heerlijk. Vanaf morgen is het voorbij. Helaas wel, ja. Ja, wat mag er eigenlijk nog wel, hè, hier? Ja, het hele land is helemaal naar de kloten, joh. Tijden, vroeger was alles beter.